Goedenavond. Morgen is het aan Van Aert, Van der Poel en Pogacar. Maar vandaag trotseerden duizenden wielerliefhebbers de regen om hun Ronde van Vlaanderen te rijden. Kou leiden, bibberen. Dus we gaan Flandria tafereel zien, zeker en vast. Er komt kritiek op het akkoord tussen de overheid en de banken over het aantal bankautomaten in ons land. Het zijn er te weinig en het akkoord is niet dwingend genoeg, klinkt het. Bij een zware brand in een appartementsgebouw in Deurne vallen als bij wonder geen dodelijke slachtoffers. Vuilnisophalers en buurtbewoners wisten de eerste mensen te bevrijden. Het is gewoon doen. En dan zijn er mensen die inderdaad zeggen van ja, maar het is een heldendaad, maar oh, iedereen zou het moeten doen. Look at all that debris. This whole area is a wasteland. Oh my gosh. En bij de doortocht van tornado's in vier Amerikaanse staten vallen verschillende doden en gewonden. De weersomstandigheden zaten niet mee. Of wat plastischer uitgedrukt, het was rot weer vandaag. En toch hebben duizenden liefhebbers hun Ronde van Vlaanderen gereden. Voor de wielertoeristen was het niet alleen vechten tegen de weinige hellingsgraad op sommige plaatsen, maar ook regen en wind maakten van deze editie echt wel een uitdaging. De Flandriërs waren vooral bang van de Koppenberg, want die bleek gisteren voor sommige profrenners al te glad om te bedwingen. Surviving. Generally surviving. It's wet, we have cobblestones, just survive and have fun. Het wordt voor de 13.000 deelnemers een heroïsche ronde. Echte Flandriërs laten zich niet afschrikken door regen en wind. Kou leiden, bibberen. Dus we gaan Flandria tafereel zien, zeker en vast. Misschien voor de echte helemaal goed, maar ik heb toch liever een beetje droog en warmte. Wat vrees je dan vooral vandaag? Uitschuiven, zo op de kasseien. Als dat zo glad is, ik ben daar ook niet gewoon om op kasseien te rijden. Dus toch wel een beetje stress daarvoor. De meeste nervositeit heeft iedereen voor de Koppenberg. Voor de veiligheid is hij vannacht helemaal schoongemaakt, zodat hij er minder glibberig bij ligt. Maar het blijft een rodding om te overwinnen. I'm just disappointed. Why? Because I was supposed to be on my bike, not walking. But I can tell you, yesterday, Tadej Pogacar was here. And he had to walk also. Thanks. Good. Okay, so I'm good now. Maar de top halen zonder voet aan grond te zetten geeft pas echt een goed gevoel. C'était ma première fois. En plus avec les conditions météorologiques, j'avais peur de glisser. Au début, ma roue, elle s'est un peu coincée entre deux pavés qui étaient vraiment éloignés. Mais après, j'ai tout donné. Je suis fière. Je suis vraiment contente. En bij de aankomst is die fierheid nog groter. Velen mogen zich nu met recht en reden Flandriën of Flandrienne noemen. Ik heb wel mensen zien strijden en echt de lopen ploeteren. Ja, vooral over de natte kasseien op de klimmetjes. Ja, ja, het hoort erbij. Dat is de Ronde van Vlaanderen. Bloed, zweet en tranen. En hoe kwam dat dan? Gewoon even een dieptepuntje, maar toen hebben we onszelf weer opgepept en doorgefietst. Het was heftig, maar het is gelukt en we zijn tevreden. Dag Sammy Nering. Aan de aankomst daar, een natte editie. Wil dat zeggen dat er ook veel mensen uitgegleden zijn? Nee, eigenlijk niet, Wim. Ja, er waren 16.000 mensen, wielertoeristen, op voorhand ingeschreven. Van die 16.000 zijn er 13.000 veilig en wel over de aankomst gekomen. Ja, hoe komt dat? Ze waren op voorhand goed gewaarschuwd door de organisatie. En ze hebben zich ook een beetje anders gedragen misschien onderweg. Het waren barre weersomstandigheden, dat zeker. Maar het fietsgedrag, het rijgedrag was toch anders. Iedereen zorgde voor elkaar. Veel minder haantjesgedrag onderweg. Ja, het... De belevenis primeerde, moet ik zeggen eigenlijk. Het was meer ja, veilig aan de aankomst hier geraken dan meer een wedstrijd ervan maken. En er zijn nu nog mensen aan het binnenkomen, zoals je ziet. Ze hebben nog tot iets na 8 uur daarvoor de tijd. Ja, en morgen wordt het beter weer? Wordt het droog? Is dat dan een garantie dat er geen valpartijen zullen zijn? Goh, een echte garantie op geen valpartijen kan je nooit geven. Maar de profrenners en profrensters hebben meer geluk. Volgens de laatste weerberichten wordt er geen regen voorspeld. Of toch veel minder dan vandaag. Meer wolken, dat wel. En dus zullen zij minder in de problemen
kunnen komen op de kasseien op de hellingen. De Koppenberg bijvoorbeeld, die er de voorbije dagen toch wel redelijk vettig bij lag, die wordt morgen vroeg nog eens extra schoongemaakt, machinaal, van boven tot beneden en van beneden tot boven. Zodanig dat het profpeloton daar morgen toch minder in de problemen komt. En hebben de favorieten vandaag ook nog getraind? Of houden die het vooral rustig op zo'n dag vlak voor de ronde? Ik denk vooral het laatste, Wim. Als ze al hebben getraind, dan zal het een korte trainingsrit zijn geweest. Zowel bij de mannen als de vrouwen. Zoveel mogelijk rust inlassen vandaag. Ook om de drukte op het parcours van vandaag wat te vermijden. De heren Tadej Pogacar en Wout van Aert zijn daarom ook al gisteren en eergisteren komen verkennen. En de winnaar van vorig jaar en van 3 jaar geleden, Mathieu van der Poel, die is zelfs niet meer komen verkennen. Die is de hele week onder een Spaanse zon gaan trainen. Maar dus, Wim, nog 1 keer slapen en dan weten we het. Rond 4:30 passeert hier de winnaar van Vlaanderen's mooiste morgen. En een uurtje later ongeveer de winnares van de Ronde van Vlaanderen 2023. Graag tot dan, Sammy. De koers in goede banen leiden, dat verdient Bergen respect. Met die leuze willen de organisatoren ervoor zorgen dat de Ronde van Vlaanderen morgen zonder incidenten verloopt. En daarbij rekenen ze op de verantwoordelijkheidszin van de supporters. Aan hen wordt gevraagd om alle veiligheidsregels en instructies nauwgezet op te volgen. Een campagneclip moet iedereen er warm voor maken. Meer respect tonen voor elkaar en voor al wie instaat voor de veiligheid morgen tijdens de Ronde van Vlaanderen. Hoi. Wie is dat nou? Ik denk dat ook onze supporters wereldklasse hebben, omdat er toch af en toe pretbedervers zijn die zich niet houden aan de instructie van signaalgevers en politie. En het is een oproep om ook hen bij de les te brengen en ervoor te zorgen dat de wedstrijd zonder incidenten kan verlopen. Hoe ligt het parcours erbij? Slecht. En dat betekent de instructies opvolgen die seingevers, politie en andere diensten geven. Nog belangrijk voor de supporters is afval deponeren op de juiste plek. Het is zo dus dat wij van Vlaanderen's mooiste ook Vlaanderen's properste willen maken. En het kan niet zijn dus dat afval op de grond geworpen wordt. Dat wordt gelijkgesteld met zwerfvuil. Dus we gaan daar ook tegen optreden en we gaan daar ook voor verbaliseren. Vergeet niet naar de tekening te kijken. Supermooi. Als eerbetoon aan de 700 politiemensen en de meer dan 2000 seingevers die morgen paraat staan, zijn er op de Wolvenberg ook 2 opvallende tekeningen aangebracht. Al worden ze niet meteen door iedereen opgemerkt. Do you like the drawing? Goedemorgen. We do. Super. Hey. Oh, ik heb tijd om te kijken. Maar... De politie is alvast tevreden met deze mooie blijk van waardering. Het is ook wel heel belangrijk dat zowel de ordediensten als de seingevers weten dat ze gesteund worden door de overheid. En dat is wat we vragen eigenlijk, een beetje respect van iedereen. De regels die anders... Yes! Yes! De regels die anders van toepassing zijn, blijven morgen zeker van toepassing. Men wees gewaarschuwd, er zullen alcoholcontroles en er zullen ook snelheidscontroles zijn. En wie geen minuut wil missen van de Ronde van Vlaanderen, die kan morgen al terecht bij ons op 1 vanaf 9:15. Van de start in Brugge tot de finish in Oudenaarde. Straks nog meer sport met de bekerfinales in het handbal bij de mannen en de vrouwen. Maar nu eerst ons geld. Omdat er de afgelopen jaren steeds minder bankautomaten waren, zijn de federale regering en de bankensector overeengekomen dat elke gemeente zeker 1 automaat moet hebben tegen 2025. In de steden moet er voor iedereen binnen een straal van 2 kilometer een automaat te vinden zijn, op het platteland in een straal van 5 kilometer. Op die manier zullen er 287 automaten bijkomen. Maar dat volstaat lang niet, zeggen verschillende middenveldorganisaties en ook testaankoop. Wij hadden graag gehad dat het er toch meer waren. Het is zo dat in het oorspronkelijke plan van de banken werd er gezegd dat men ongeveer tot een kleine 4000 bankautomaten zou gaan. Wat wij graag hadden gezien was het aantal dat er was eind 2021 en dat is 5900. Dus bijna 2000 meer. Nu zegt men het worden er 287 meer. Ja, dat is een klein pasje. Hè. Dan vragen wij ons af, is dit een aprilgrap eigenlijk? Er komen dus te weinig automaten bij, vindt testaankoop. En bovendien is het akkoord niet bindend. Er zijn geen sancties als de banken er toch niet aan voldoen.
Nochtans zijn veel mensen nog afhankelijk van contant geld. Ook om bepaalde diensten te betalen, zoals een babysit, wordt nog heel vaak cashgeld gebruikt. Dat merken ze in gemeenten waar nu geen bankautomaat meer staat. We zijn op zoek naar een bankautomaat hier. Ah, dat is goed. Ik ook. Oh, dat is hier in Olsbeek niet. Hè? Dik probleem hier in Olsbeek. 4 gemeentes. Geen enkele. Wie in de Vlaams-Brabantse gemeente Holsbeek op zoek is naar een bankautomaat, die is eraan voor de moeite. Om geld af te halen moet je minstens 6 kilometer verder zijn. Ik moet ergens in Leuven of in Rotselaar gaan en ik heb geen auto meer of zo. Ik woon hier in het rusthuis. En nu? Ja, ik moet mijn plan trekken. Ik heb geen auto. Ik moet zien mijn familie ergens te bellen dat ze met mij naartoe rijden. Of met een bus naar Leuven of zo. Holsbeek is geen klein dorp of gehucht. Hier wonen een kleine 10.000 inwoners. En die hebben soms cashgeld nodig. Ja, in sommige cafés, als je een keer op café gaat, moet je nog contant betalen. Of zijn we alleen, wat is het? Ja, zo van die dingen die ik toch niet heb op mijn... Want ik heb niet eens een smartphone, ik heb gewoon een gsm. Voor het zakgeld van mijn kinderen, voor mijn jongste kinderen. Voor de bijles van de kinderen. Dat is dan een jong meisje dat komt doen ook, dus dat is ook in cash. En dat lijkt hier wel schaars te zijn. Dat merken ze ook bij de bakker. Veel mensen komen hier dan vragen of zij geen cash kunnen wisselen en dan zij met het kaart betalen, maar wij kunnen dat ook spijtig genoeg niet doen. Nu hopen ze in Holsbeek dat de banken ook aan hen zullen denken wanneer er tegen 2025 nieuwe automaten bijkomen. In Deurne in Antwerpen heeft vanochtend een uitslaande brand gewoed in een appartementsgebouw. De bewoners, onder wie veel kinderen, zijn geëvacueerd en overgebracht naar het ziekenhuis, waar 1 slachtoffer in levensgevaar verkeert. Opmerkelijk is dat buurtbewoners en mensen van de huisvuilophaling de brand als eerste zagen en een deur inbeukten om bewoners naar buiten te helpen. Om dit gebouw aan de Lakborslijn Deurne gaat het dus. Het vuur ontstond vanmorgen in een appartement op de 2e verdieping. En de schade is erg groot. Er is een slaapkamer volledig uitgebrand. Het onderzoek zal niet eenvoudig zijn, want de schade in die kamer is zo groot dat er nog weinig sporen zullen kunnen gevonden worden. Wat de brand precies veroorzaakt heeft, moet nog onderzocht worden. Maar er waren al zeker 13 slachtoffers, onder wie 5 kinderen. Een heel aantal hebben toch wel aanzienlijk wat rook ingeademd. Een aantal hebben ook brandwonden opgelopen. Ze zijn allemaal naar het ziekenhuis gebracht en daar zullen zij verder onderzocht worden en wordt er gekeken wat de toestand van hen is. Opvallend, het waren buurtbewoners die de enorme rookontwikkeling als eerste opmerkten en daar een voorbijrijdende vuilniswagen op attent maakten. Samen begonnen ze al met te evacueren voordat de brandweer het overnam. Christophe was een van hen. Ik denk dat het op dit moment gewoon is van... Ja, doen. Je denkt van, ik heb een ladder, ik weet wat ik met mijn ladder moet doen. En dan ja, gewoon niet nadenken. En eigenlijk op dat moment is het zoiets van, ik moet die mensen naar beneden helpen, want ik ben degene die de ladder heeft. Dus allez, op de juiste plaats, op het juiste moment zeker. Een heldendaad verricht? Ja. Op die moment is het zoiets van, dan ben je daar niet echt mee bezig. Daar doe je het ook niet voor. Allez, ja. Dus het is gewoon doen. En dan zijn er mensen die inderdaad zeggen van, ja... Maar het is een heldendaad, maar oh, zeg het. Het is gewoon burgerplicht. Ja, iedereen zou het moeten doen. Mooi is dat. Nog in Antwerpen heeft de politie afgelopen nacht een zelfgemaakte bom gevonden bij een drugsdealer van 18 jaar oud. Dat gebeurde bij een huiszoeking, net nadat de dealer betrapt was. De brandweer en de ontmijningsdienst van het leger, DOFO, kwamen ter plaatse om de situatie te beveiligen en het zelfgemaakte explosief tot ontploffing te brengen. We hebben dan DOVO erbij gehaald en zij hebben het bevestigd. Het ging om een explosief. Zij hebben ter plaatse eigenlijk het explosief onschadig gemaakt. En dan op een veilige locatie hebben ze het toch doen ontploffen. Omwille van, ja, anders zou het nog moeten getransporteerd worden. In Houthalen Helchter in Limburg is afgelopen nacht een supermarkt in brand gestoken. Het gaat om dezelfde supermarkt als deze, waar in februari een inbreker werd doodgestoken door de eigenaar van de winkel. Bij de brand van afgelopen nacht was er duidelijk kwaad opzet. Buurtbewoners hoorden een luide knal. Het is nog niet duidelijk wie verantwoordelijk is. In Roeselare is gisteravond laat een man opgepakt die een tijd lang een vrouw en haar kinderen gegijzeld had. De dader zou de ex-vriend zijn van de vrouw, die tijdens de gijzeling ook gewond raakte.
De politie heeft een 30-tal mensen in de buurt geëvacueerd uit voorzorg en ook de gastoevoer laten afsluiten. De dader wordt nu verdacht van poging tot moord. Een opmerkelijk beeld uit Brussel is dat. Daar heeft een bestuurster zich van tunnel vergist aan het Meizerplein. Ze kwam op de tramsporen terecht en reed door tot in het station Diamant. Gelukkig kwam ze met de schrik weg en het tramverkeer werd amper verstoord. Er is opnieuw gestaakt in een aantal warenhuizen van de Leize. De vakbonden protesteren nog altijd tegen de overdracht van de 128 eigen winkels naar zelfstandige uitbaters. Volgens de directie waren in Vlaanderen zowat 20 winkels dicht. Dat is ongeveer 1 op de 3. In Brussel waren alle warenhuizen in eigen beheer dicht. In Wallonië 3 op de 4. In alle objectiviteit, met zo'n koor heb je geen stakerspost nodig om klanten weg te houden. Maar die stakerspost staat er wel, net zoals aan de andere 4 grote Delhaize's in Gent. Ook in de paasvakantie moeten klanten rekenen op sluitingen. Ik weet niet of dat gaat helpen, ze. Ja, ik denk dat om duur dat ze toch gaan er moeten maar stoppen. Dat niet goed gaat uitdraaien. De rest van de paasvakantie gaan de acties door. Dus sowieso iedere zaterdag. Wie meer wil doen of waar er iets voorvalt, dan kunnen er nog andere acties volgen. Maar zeker iedere zaterdag. Omdat, laat ons niet rond de pot draaien, we willen de directie treffen waar het pijn doet. En dat is in een portemonnee. Inzet is de overdracht van 128 eigen winkels naar zelfstandige uitbaters. Daar liggen uurlonen en premies normaal een kwart lager, maar Delhaize belooft dat alle 9200 personeelsleden hun baan en het huidig inkomen behouden. De vakbonden denken dat dit maar tijdelijk zo zal zijn. Na de overdracht dan is dat niet meer zo safe, want als CO32 BIS voorziet, als er economische moeilijkheden zijn bij de overnemer, dan hoeft hij zich aan al die bepalingen niet meer te houden en dan begint de miserie. In Lokeren is de winkel wel open, zoals op veel andere plaatsen in Vlaanderen. Volgens de directie staken 20 van de 65 Vlaamse winkels. Dat volhouden is duur voor beide partijen, zowel voor de stakers als voor de Delhaize. Want de klanten kunnen uitwijken, concurrentie genoeg. Een Aldi, een Delhaize, de Colruyt is ook toe. We hebben nog een Lidl, we hebben nog een Aldi. Dus winkels genoeg, hè. Vlaams vice-minister-president Hilde Krevits van CD&V begrijpt de West-Vlaamse burgemeesters die niet tevreden zijn met het traject van Ventilus, de hoogspanningslijn die de provincie zal doorkruisen. Dat zal vooral bovengronds gebeuren en ook een stukje ondergronds. De Vlaamse regering hakte gisteren de knoop door over het tracé. Maar niks ligt nu al voor 100% vast, zei Krevits tijdens het ontbijtgesprek in de ochtend op Radio 1. Ik vind dat we respect moeten hebben voor de bezorgdheden die er zijn van lokale besturen. Ja. Naar bijvoorbeeld de compensaties die zullen betaald worden. Naar het tracé ook. Ik heb gezien, er is nu zo'n kilometer ondergrond. Misschien kan dat nog wat meer worden als je een beetje verder staat in de techniek. Ja, maar dan is het toch weer aan wat gisteren beslist is beginnen morrelen. Maar ja, het zou wel gek zijn natuurlijk als we nu zouden zeggen, kijk, we gaan in het openbaar onderzoek dat nog moet gebeuren, we houden met niks rekening, je moet niet komen, we gaan gewoon door. Je moet de procedure wel correct volgen. The only way we knew the tornado was coming, the leaves were swirling. That's the only way we knew. It looked like it was standing still. Someone said, run to the back, me and these two ladies here. We ran to the back, we huddled together, and we prayed for our lives. In zeker 4 staten in het centrum en het zuiden van de Verenigde Staten hebben tornado's zwaar huisgehouden. In Arkansas en Missouri lieten de tornado's een spoor van vernieling achter. Ook in de staten Illinois en Iowa is er veel schade. Er vielen minstens 11 doden en tientallen gewonden. 2 tornado's on the ground. Tientallen Amerikanen filmen vanuit hun raam of hun auto het moment waarop de tornado's voorbij trekken. In Little Rock, de hoofdstad van Arkansas, laat de storm een spoor van schade achter. Tientallen huizen zijn volledig vernield, auto's zijn weggewaaid, bomen en elektriciteitsleidingen geknapt. De kracht van de tornado was enorm.
Oh man, it was devastating. It was say if you was in an airplane and had to take higher altitude and your ears seems like they're about to blow. That's what it felt like. It was a lot of pressure. It was quick though. It was less than 15, 20 seconds. Just came barreling straight to my house. It was really dangerous. It was really fast and it came clear across the center of my home. Ook in het nabijgelegen Wynn kwamen twee mensen om. De middelbare school en verschillende bedrijven zijn volledig vernield. De gouverneur van de staat Arkansas heeft de noodtoestand uitgeroepen. Today has been a very hard day for the state of Arkansas. But the goodness of this is that Arkansas and Arkansans are tough and we are resilient. And no matter what comes our way, we will get back up the next day and keep moving. Maar ook andere staten zijn zwaar getroffen. In Illinois stortte het dak van een theaterzaal in tijdens een heavy metal concert. Minstens één bezoeker kwam om. Ook in de staten Iowa en Missouri is de schade aanzienlijk. Waarnemers hebben het nu al over een monsterstorm. Allesamen ging het om zeker 40 tornado's. In Spanje houdt de overheid zogenoemde milieuterroristen verantwoordelijk voor meer dan 100 bosbranden die er nu woeden. Vooral in de provincie Asturië, in het noorden van het land, zijn er verschillende brandhaarden die volgens de gouverneur aangestoken zijn. Door de extreme droogte en de milde temperaturen heeft de brandweer alle moeite om het vuur te blussen. Meer dan 600 brandweerlui proberen met alle middelen de bosbranden onder controle te houden. Verschillende brandweerteams uit andere Spaanse regio's komen hun collega's in de noordelijke provincie Asturië helpen. No se puede predecir nada, la meteorología puede cambiar, pero bueno, si no llueve, obviamente es muy complicado. Ya se está comprobando, va cada vez más aire, los incendios, hay mucha vegetación. Dichter bij de steden, zoals bijvoorbeeld in de buurt van Oviedo, moeten brandweerhuizen beschermen tegen het naderende vuur. Verschillende inwoners uit omliggende dorpen worden geëvacueerd. Veel bewoners willen hun huis niet verlaten en proberen koste wat het kost alles te redden wat er nog te redden valt. Vaak moet de politie hen tegenhouden. De frustratie bij de bewoners is enorm. De gouverneur van Asturië denkt dat bepaalde belangengroepen het vuur aansteken om zo de verwoeste bosgronden te kunnen inpalmen. Hij spreekt over ecoterrorisme. Voorlopig kon de politie nog niemand oppakken, maar het onderzoek naar wat of wie meer dan 113 bosbranden veroorzaakte, loopt volop. Het is duidelijk dat het fuegos intencionados zijn. Dus no sé con qué fin el que lo hace, o si hay alguien detrás para después la madera o algo, claro, no lo sabemos. Door de droogte en ongewoon hoge temperaturen is de Spaanse brandweer bang dat het risico op bosbranden voor de regio nog een tijdje zal duren. En dan naar het noorden van Europa. In Noorwegen zijn na verschillende grote lawines zeker 4 doden gevallen. Op één eiland in het hoge noorden kwamen 2 mensen om het leven toen hun huis en een schuur volledig in het water geveegd werden. In de schuur zaten meer dan 100 geiten. Bij 2 andere lawines stierven 2 buitenlandse toeristen die op uitstap waren. Bij het begin van de paasvakantie staan in de haven van Dover in Groot-Brittannië opnieuw lange files. Het gaat om Britse toeristen die de overtocht willen maken naar Frankrijk. De oorzaak zijn de lange wachtrijen bij de Franse douane. Britse politici vragen de Franse regering om het probleem aan te pakken. En dat de paasvakantie begonnen is, merken ze ook in Zwitserland. Vanmiddag stond er tot 13 kilometer file op de autoweg om de Gotthardtunnel binnen te rijden. Sommige automobilisten moesten tot 2 uur bumper aan bumper staan. In Italië heeft paus Franciscus het ziekenhuis verlaten. De paus was een paar dagen geleden opgenomen met een zware infectie van de luchtwegen. Gisteren heeft hij al een baby gedoopt in het ziekenhuis waar hij verbleef. Normaal gezien zal Franciscus morgen Palmzondag kunnen vieren. Meteen de start van de drukke paasweek. Hey, come sta? Siamo ancora stati vivo, sa? La vediamo. Ci sarà per la settimana santa, è quello che si augurano tutti i fratelli. Sì, tutti. E grazie per il vostro servizio, tutto quello che avete fatto. Buona Pasqua a tutti e pregate per me.
In Gent kon je vandaag rare mensen tegenkomen in bijzondere outfits. Zij waren dan meestal onderweg naar de fantasybeurs Facts. Ja, dit was Limburg boven vanmiddag in de bekerfinales in het handbal. Ja, bij de mannen en bij de vrouwen was dat zo. Bij de mannen bestond daar vooraf eigenlijk al geen twijfel meer over. Met Bocholt en Pelt stonden daar namelijk ook gewoon twee Limburgse ploegen in de finale. Het werd een felle, bij wijlen zelfs potige en ook razendspannende finale. Bocholt won ze met 22-21. Voor Bocholt is het de 7e bekerwinst in de clubgeschiedenis. Bocholt, dat eerder al de titel in de Beneliga had gewonnen, kent een prima start. In geen tijd zet het Pelt op een 3-0 achterstand. Maar Pelt dicht de kloof en komt zelfs op voorsprong. Hier wordt het 6-7. Op het einde van de eerste helft kan Bocholt toch weer een kloofje slaan. Hier met een mooie lop over de doelman. 13-10 is de stand bij de rust. Bocholt verdedigt ook in de tweede helft bijzonder sterk en heeft met Clem Leroy een prima doelman als sluitstuk. Zelfs via strafworpen kan Pelt niet dichterbij sluipen. In de slotfase maakt Serge Sporen nog enkele belangrijke doelpunten. Pelt komt wel nog terug tot 22-21 en verovert op 6 seconden van het einde de bal, maar een ultieme poging gaat naast. En zo wint Bocholt de 7e beker uit de clubgeschiedenis. Ja, het was een echte nagelbijter voor ons. Ik denk dat we het lang niet zo spannend hadden moeten houden. Hun keeper en ik, Dekens, keepen een geweldige wedstrijd, denk ik. Wij staan in verdediging samen met Clem Leroy achter. Echt super, super. We krijgen 21 doelpunten binnen tegen de Pelt. We scoren zelf met 22, dat is natuurlijk te weinig. Maar achteraf ja, telt alleen die overwinning, dus kunnen we kunnen alleen maar tevreden zijn. Ja, bij de mannen dus alleen Limburgse ploegen in de finale. Niet zo bij de vrouwen, maar wel ook daar dus bekerwinst voor een Limburgse ploeg. Sint-Truiden, uiteraard in geel-blauwe outfit, ziet Eupen op de valreep verlengingen afdwingen. Na de reguliere speeltijd staat het 17-17 gelijk. In de verlengingen kan Sint-Truiden de zegen naar zich toetrekken. 22-21 is, net als bij de mannen, de eindstand. Voor Sint-Truiden is het de 4e bekerwinst en die wordt natuurlijk stevig gevierd. In het voetbal heeft Antwerp zich gisteravond verzekerd van een plaats in play-off 1. Antwerp won met 0-2 op het veld van Zulte Waregem. Met dank aan Toby Alderweireld. In het begin van de match was er een indrukwekkend eerbetoon voor Jack, een jonge voetballer en Antwerp-fan die deze week verongelukte. De supporters zingen voor de 11-jarige Jack die overleed nadat een muur instortte in zijn school in Ekeren. Hij trainde bij de jeugd van Antwerp. Vandaag spelen ze voor hem. Bij Zulte Waregem is Ruud Vormer er weer bij na een sleutelbeenbreuk. Bij Antwerp keert Toby Alderweireld terug na een hamstringblessure. Hij viert zijn rentree met een doelpunt, maar het feest gaat niet door. Balikwisha stond buitenspel. Antwerp dreigt nog een paar keer, hier via Mouya. Zulte kan minder uitbreken, al moet Buté hier goed tussenkomen. Het is 0-0 bij de rust, maar Antwerp heeft tijd. Dit was een geduldige overwinning. Geduldig is niet langzaam. Geduldig is eigenlijk op het juiste moment de juiste keuzes maken. Stenks gooit hem. Gevaarlijk en er is de goal. Alderweireld. In de 85ste minuut maken Alderweireld en Co dan toch de juiste keuze. Zijn tweede doelpunt van de avond telt wel. Net als zijn derde dat er komt na Hens van Doer. De aanloop van Alderweireld en de 0-2. Met twee doelpunten op 2 minuten velt hier het verdict. Maar waren er 3, hè? Dus normaal krijg je een bal mee naar huis. Nee, ik ben blij dat ik de ploeg heb kunnen helpen. Dankzij de zege is Antwerp zeker van de Champions Playoffs. Een groot contrast met Zulte Waregem, waar de degradatie wel heel dichtbij komt. Dan is het altijd ja, met een bang hart kijken naar andere uitslagen. Dus, dat is het, het frustrerende van alles. Maar zolang die kans bestaat, gaan wij er 200% voor gaan. En er is inmiddels een klein beetje goed nieuws voor Zulte Waregem. Want Kortrijk, een van de concurrenten voor het behoud, heeft alvast verloren met 2-0 van Cercle Brugge. Cercle duwt Anderlecht voorlopig uit play-off 2. Bovenin is Antwerp na Racing Genk en Union als derde ploeg zeker van een plaats in play-off 1. Max Verstappen vertrekt morgen van op de eerste plaats in de grote prijs Formule 1 van Australië. Dat is de 3e grote prijs van het seizoen. Minder goed vergaat het zijn ploeggenoot Sergio Perez. De Mexicaan gaat tijdens de eerste kwalificatiesessie van de baan in Melbourne. Hij moet morgen van op de allerlaatste rij starten.
Mercedes doet het prima tijdens de kwalificaties. Lewis Hamilton start van op plaats 3. Zijn teamgenoot George Russell is een zuchtje sneller. Hij mag van op de eerste rij vertrekken morgen. Maar ondanks wat problemen met de banden is Max Verstappen toch weer de rapste. De WK-leider start dus vanuit pole position daar in Melbourne. En dan ga ik nu snel naar huis, Wim, want morgen is het vroegdag voor de Ronde van Vlaanderen. Dag, 8:15. Veel succes. Ja. Vroeg opstaan, Harry. Oké. Okay. Wie bent u? U kan niet praten? Tja, sommige bezoekers aan Facts in Gent gaan wel echt op in hun rol. Facts is een beurs voor liefhebbers van fantasy. Veel van de deelnemers verkleden zich als hun favoriete personage uit een computerspel, een strip, een film of serie. En dat levert soms bizarre taferelen op. Een team verkleed als interventieeenheid. De catwalk waar de deelnemers hun personages kunnen laten zien is een van de populairste plekken op de beurs. Wie zijn jullie? Marie en Big Man van Splatoon. En wat voor iets is dat? Een schietspel, maar in plaats van kogels gebruik je verf. En waarom vinden jullie leuk om daarmee naar buiten te komen? Voor mij is het een expressie van de creativiteit en dat aan andere mensen te kunnen laten zien. Ja, om even weg te geraken van de echte wereld en toch een beetje plezier te hebben. De rode draad is het samen zijn en het hier samenkomen met vrienden. Kunnen zij wie dat je wil zijn, op een veilige plek je mooiste creaties tonen. Paddenstoel en dan de appel in één. Een original character noemt dit. Helemaal zelf gemaakt? Helemaal zelf gemaakt. Ik denk dat ik er ongeveer een maand of twee aan gewerkt heb. Maar de beurs is ook meer dan kostuums. Mensen spelen er gezelschapsspelletjes of gaan op zoek naar hun favoriete Japanse strips, zogeheten manga's. Wij wonen rond Brussel. Veel boeken zijn gewoon altijd permanent in het Frans te vinden. Dus hier is zo wat meer Engels. Het is het 30ste jaar dat de beurs plaatsvindt. De eerste editie waren 40 bezoekers, één exposant en een vrouw met een poedel. Daarna zijn zij verhuisd naar het ICC. En sinds 2009 is Flanders Expo de plek voor Facts. Maar de inleving blijft, zoals bij deze Grumpy Cat, slechtgeziende kat. Heel grumpy, inderdaad. Hebt u dit zelf gemaakt? Delen ervan. Het was niet leuk. Dit is niet leuk. Personages leven zich inderdaad heel goed in. Vanavond in Franks trekt één van de jonge reporters of nomaden naar Lalibela in Ethiopië. Die plek is beroemd voor haar prachtige rotskerken. Maar door de oorlog in de regio is er nu veel vernield en blijven de toeristen weg. De rotskerken van Lalibela in Ethiopië zijn werelderfgoed. Ze zijn gelukkig gespaard gebleven tijdens de burgeroorlog. Het dorp werd bezet door burgermilities en draagt nog steeds de littekens van de strijd. Nomade Laura Zwallaert gaat kijken hoe het leven er nu is. Our school was a military camp for a terrorist group TPLF. The computers, the laboratory, microscopes, everything was been destructed by them. Het verdriet van de rotskerken. Straks na het journaal van 8 op Canvas. We gaan afronden. Duizenden liefhebbers hebben de weg geëffend voor Van Aert, Van der Poel en Pogacar morgen. Ze reden vandaag hun Ronde van Vlaanderen en moesten daarvoor guur weer trotseren en gladde hellingen. Maar de voldoening was groot. Mooie zaterdagavond nog. Kou leiden, bibberen. Dus we gaan Vlaanderen tafereel zien, zeker en vast. Surviving. Generally surviving. Ik heb wel mensen zien strijden en echt de lopen ploeteren, ja, vooral de natte kasseien op de klimmetjes. Het waren barre weersomstandigheden, dat zeker. Maar het fietsgedrag, het rijgedrag was toch anders. Iedereen zorgde voor elkaar. Ja, het hoort erbij. Dat is de Ronde van Vlaanderen.